Rodriguez, Pirlo, ja, Compagnie, Courtois ziet er niet zo slecht uit, hè, Hilde? Ziet er zeker niet slecht uit. Het Wie is ook is een de WK slachtoffer? natuurlijk. Ja, ik ga mij helemaal onpopulair maken hier in Limburg, maar ik haal Thibaut Courtois eruit. Oei. Ik ga er wel direct bij zeggen, niet omdat hij slecht is, hij heeft gewoon nog niet zoveel kans gekregen om zich te tonen. Dus ik ga er Ochoa van Mexico inzetten. Daar was ik van onder de indruk. Ja? En ik weet zeker dat Thibaut er terug gaat inkomen een van de volgende dagen. Dus voilà. Oké. Jouw bijdrage, Aad, en jij? Wie wissel jij? Ja, Benzema heeft hele kleintjes aardig gespeeld. Ik heb hem vandaag niet gezien. En ook in de vorige wedstrijden vond ik hem ook niet zo geweldig. Ik vind dat er minimaal 1 moet komen. Dat is voor mij toch een ster. Het zal onze staatsvijand 1 worden. Ik ga dat ook twitteren binnenkort. Om de boel scherp te krijgen. Dat is Ruiz. Dat wordt onze staatsvijand nummer 1. Hè? Ruiz. Ja. Die komt op de plaats van Benzema te staan. Want die heeft toch een groot aandeel in de kwalificatie van Costa Rica tegen Italië, Uruguay. En ook gisteren weer die goal gemaakt. En de rust en de flair die man uitstraalt. Dat is een ideale speler. Dat is zoals vrouwen waarschijnlijk ook een ideale voetballer zien. Of niet, Hilde? Ruiz. Ik ken Ruiz heel goed. Ah, Ik ja, heb van hem Gent. gevolgd bij Gent en dat was toen de beste Gentenaar ooit. Iedereen was daar heel enthousiast over en is daar unaniem. Maar hij is een beetje weggedemsterd, hè? Dan naar Twente gegaan. Ja, in Twente Fulham? heeft hij nog goed gespeeld. Ik ben hem daar nog gaan bezoeken. Daar heeft hij het goed gedaan. Maar in Engeland, het is fysiek voetbal. En Ruiz is een stilist eigenlijk. Hè. Voilà.